Ik neem aan dat je komt om me te doden? Alleen een vriendelijk verzoek. Verdwijn! Weg! Jij en je hele meute! Verdwijn! Of anders? We gaan niet weg. We bevechten jullie. De beestenbosdieren moesten hun park verdedigen tegen een steeds gevaarlijker vijand. Te veel van ons. Ze miste Uil heel erg en vroegen zich af hoe het met haar was op haar zoektocht naar een vriend. Neem me niet kwalijk. Ik besefte niet dat u een uil was. Ja, uiteraard ben ik een uil. Niet te laat op de dag voor geroep, nietwaar? Ik wil graag. Oeh. Doe het, oeh. Lint, vertel hem dan toch over je gevoelens van dreigend onheil. Wat moet dat met die gevoelens van dreigend onheil, hè? Zo is dat. Ik heb gevoelens. Dreigend onheil. Wat betekent dat, dreigend onheil? Wie zal de leiding van deze aanval krijgen? Niemand moet de leiding nemen. Klaar? Attentie! Iemand moet de leiding hebben. Ik neem de leiding. Kan ik niet de leider zijn? Zo je wil. Misschien moeten we stemmen. Ja, best. Ik stem voor mij. Ik stem voor mij. 1 adres 1 en een andere adres 1. Dat lukt niet. We hebben een andere stemmer nodig. Dat is 2 tegen 1. Ik ben zo terug. Sluiperslang. Nu dan. We gaan het rattenkwartier aanvallen en hun leider pakken, zie je? Maar we hebben gestemd over wie de leiding heeft. En we kwamen op 1 stem. Dus vragen we jou, wie krijgt de leiding? Ik of zij? Ik heb die gevoelens, weet je. Dreigend onheil. Zij. Stom beest. Nu ik de leiding heb, hem willen we het best kop. Waar is zijn nest? Ik kan hem niet verklikken. Nee, ik kan bidden. Hij is de grootste, echt. Dit hier is een van zijn geheime ingangen. Ga dan naar beneden tot de boomwortels en dan is het de 14e tunnel links en dan de 2e tunnel rechts en dan de 4e links en dan kom je bij zijn nest. Vergeef me, pestkop. Ik leef dus nog. Het is fijn rat te zijn. Het is fijn rat te zijn. Oh, wat is dat fijn. Oh, wat is dat fijn. Alweer een aanval, grote meester. Wat? Vossen? Wat dassen? Kikkers? Slangen. Ik haat alles wat geen rat is, maar slangen? Ja! Geen poten, geen pels. Moet je dat zien? Hè? In mijn eigen nest waar ik slaap. En jij krijgt de schuld, krengjongen. Jij bent mijn rechterhand en chef van de wacht. Het is jouw stomme schuld. Is dat hem die we willen? Ja, dat is hem. Ja! Zeg, ben je klaar? Klaar. Ratten. Er zijn vast 1000 ratten. Luister. Langs hier. Wacht op mij!
Wij zijn niet te verslaan, zie je? Er zijn er steeds meer van ons. Zijn ratten niet de prachtigste wezens? Vos, mijn kleine puiloogmaatjes, de kikkers, vragen mij te spreken in uw plaats. Het zijn de ratten, zie je. Die eten kikkers. Er zijn zoveel ratten als ze elk één kikker per dag eten. Vandaag en morgen is er geen enkele kikker meer over. Zie je wel? We doen ons best, Pat. We vallen het rattenhoofdkwartier elke avond aan. Adder en Sluiper hadden de hoofdrat haast te pakken vanmorgen. Ze vallen opnieuw aan vanmiddag. Ik wou dat ik ook wat kon doen. Maar ik ben zelf niet veel meer dan een kikker. Ik weet het. Als wij vossen nu eens allemaal de wacht optrekken bij de vijver. We kunnen niet alle kikkers redden, maar het zal wel al een heel verschil opleveren. Ja, ja, bedankt, Vos. Ze doen niet erg veel aan hun verdediging, hè? Ik zeg het altijd weer, kijk uit, maatjes, zeg ik. Arme kwakers. Goed gedaan, fluiter. Hip, hip, hoera! Al dagen nu heb ik dat gevoel van dreigend onheil. Wat ga je met me doen? Ik laat je vallen van grote hoogte. Durf je niet. Oeps. Kikkerbilletjes. Heerlijk. Waar komt die vandaan? Hey. Buikenlanding, fluiter. Je hebt me net gemist. We hebben je nodig. Vreselijke toestand met die ratten, weet je. Het Witte Hertenpark wordt overspoeld. Jij zou weten wat te doen als je ontsnapt, Dapper. Dan zou je tegen de ratten kunnen meevechten. Ik heb geprobeerd te ontsnappen, maar de muren zijn te hoog. Mijn enige kans is als het hek nog eens open gaat om de mensen door te laten. Hey. Dit is je kans. Ga dan, nu. Nu. Excuseer, wat? Neem me niet kwalijk. Jij bent mijn vriendin niet, weet je? Al je gepaste afstand. Ja, tuurlijk, doe ik voortaan. Oeh. Zullen we samen roepen, een poosje? Oeh. Te laat op de dag voor geroep. Tijd voor een tuk. Ik heb nooit eerder een uil gezien die meer uilig was. Ja, dat is wat zij ook zegt in haar tortelbuien, nietwaar? Zij? Wie is zij? Zij? Oh, gewoon een jonge uil. Perfect exemplaar. Wat jong voor mij. Ik wacht tot ze groot is. Dan, je weet wel, wordt zij mijn vriendin. Het is niet dat ik je niet mag. Ik heb genoten van dat roepen. Je bent een knappe jager, een elegante duiker. Je uilige silhouet tegen de bleke maan is een mooi gezicht. Jawel.
Het is alleen maar gewoon dat je oud bent. En wat afstands, hè? Ik heb een frisse, jonge uil nodig als vriendin. Dat begrijp je toch wel, hè? Zou je dan niet beter gaan kijken hoe het met haar gesteld is? Een kat kan haar hebben gepakt. Of een paard heeft haar vertrappeld. Zou dat niet vreselijk zijn, hè? Je bent toch niet boos, nietwaar? Ik? Waarom zou ik boos zijn? Nou, je weet nooit. Ik geloof hem niet. Ik wil hem niet geloven. Er is geen frisse, mooie jonge uil van wie het silhouet tegen de bleke maan mooier is dan het mijne. Ja, hij verzint het. Oeps, ik verstop me. Ik dacht dat ik gevolgd werd. Nee, ik heb me vergist. Oehoe. Oehoe. Kom maar, jongens, terug aan het werk. Huil, zit jij daar nu in? Ik dacht dat je zo'n stenen uil was die mensen in hun tuin hebben. Het verbaasde me dat dat hier zat. Waarom ben jij... Ik volgde je. Ik wou zien hoe je mooie jonge uil eruit zag. Ik vloog in een lekker donker hol... Maar ik kwam eruit in dit zware, modderige spul. Het is hard geworden. Ik kan geen veer bewegen. Oh, mijn eigen lieve uil. Het spijt me zozeer. Dit is allemaal mijn schuld. Er is geen mooie jonge uil. Er is alleen een oude aftand, overdekt met hard spul. Jij, deze laatste paar dagen met je, zijn de gelukkigste van mijn leven. Ik, houd van je, echt. Zeg dat nog eens. Ik kan beter wormen halen, nietwaar? Dat is goed voor je. Ik ben nog nooit zo gelukkig geweest. Nog nooit. De grootvriend, heb jij mijn mol soms gezien? Hij slaapt op je hoofd. Oh, wat goed, hè? Ik zoek hem al de hele ochtend. Ik dacht dat de ratten hem hadden. Ik weet dat onaardig is, maar ik haat ratten. Dat moet ik niet doen, hè? Wel, ik neem aan... Welke vos ben jij? Dapper. Dapper? Ja, natuurlijk. De vos die verdween. Dapper! Oh... Haasje zal zo blij zijn. Ze is hier ergens. Ik ren tegen haar. Ze zei dat ik niet echt hoefde te rennen, omdat ik zeker zou verliezen, ja. Dapper. Hallo, Haasje. Ik heb je gemist. Ja. Ik heb je ook gemist. Wat krijgt hij nu? Hij is sentimenteel. Kom op dan, rennen. Ik ben sneller dan ooit. Help! Het is Adder. De ratten hebben haar. Ze maken haar dood. Kinder, bij die oude holle boom. Snel, help dat arme glibberige ding. Dapper, red haar wel. Alles komt nu wel goed, hoor. Ik red haar. Wees voorzichtig, lieve Dapper. Dapper is terug! Dapper is terug!
Waarom begin je nu weer te huilen? Niets. Oh, dat is nu de vierde keer vandaag. Zeg, jongens, kennen jullie die van die langstaartige rat? En nou, was is een rat die een knoop legde in zijn staart, omdat hij voortdurend allerlei dingen vergat. En toen... Hallo? Hé? Hallo? Hallo? Oh, dit is al de vierde keer vandaag. Of de vijfde keer. Ik vraag me af of er een wezen achter dit vreselijke heim zit. Zo praat je niet tegen mij, Fido Wezel. Als hij niet mag, doe ik het wel. Het is jouw schuld. Ja, zeg het daar, Cleo. Jij geeft altijd Suffer de schuld. Ja, ja, dat is zo. Het is eigenlijk jouw schuld, altijd. Ja toch, Fido? En of. Doe iets met hen, Suffert. Dresseer ze. Het is jouw schuld. Als jij er niet was, was onze mooie grote wezelhond niet verdronken in de wilde rivier. Jouw schuld? Dat vergeef ik je nooit. We haten je. We haten je. Oh, mijn kleintjes. Dat meen je niet. Jazeker ja, wel. Ja. Rot op, we haten je ook. Sir. Ja. Wat hebben we fout gedaan? Ik denk dat we weer terug moeten naar het Witte Hertenpark. Als ze naar Vos kunnen opkijken, groeien ze op tot betere wezels. Het is allemaal jouw schuld, jij suffe wezel. Niemand houdt van mij. Ik wel. Wow. Wat een geweldige plek. Oink, oink. Wat is dat voor een oink, oink, beest? Oink, oink. Het maakt heel lelijke geluiden. Oh. Zing wat, dan houdt hij zijn mond. Ik ben een kleine wezel en heb een goede tik. Alleen een kleine wezel die zingt zo goed als ik. Sven! Wezel! Sven! Wezel! Sven! Wezel! Sven! Wezel! Sven! Wezel! Sven! Wel, ik ben Sven. Ik zeg Sven. Jullie zijn wezels, jullie zeggen wezel. Sven! Wezel! Sven! Wezel! Oink, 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 oink. Hoe dan ook, jullie vergissen je. Ik ben geen zwijn, nog niet. Ik ben een zwijntje. Dit is echt een geweldige plek, zeg. Val op windende dingen. Ja, ik ben hier al de hele dag. Ik stop mijn snuit in alles. Waar kom je vandaan? Weet je wat een vrachtwagencombinatie op weg naar het slachthuis is? Nee. Weet je wat een zware botsing is? Nee. Daar kom ik vandaan. Heb jij geen ouders dan? Oeps. Ze zijn mensen voor. Nee. Ze maken er worst van. Het was heel verdrietig toen. Ik ben Fido. Dit is mijn zus Cleo. Wij hebben ouders. Mijn naam is... Ik word nooit worst. Wat een grappige naam. Ik heb het net verzonnen. Kan ik je ouders zien? Oink, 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 oink. Niemand houdt van mij. Je bent geweldig als je huilt. Er is zo'n glans in je ogen als alle tranen gevallen zijn. Stop met al die onzin en ga de kleine wezels zoeken. Ga dan, zo. Hé, hé, ik ga al. Vooruit, schiet op. Kijk wat wij hebben, veel beter dan een wezelhond. Een wezelzwijnhond. Dat ben ik, een wezelzwijnhond. Oef, oink, oink. Breng dat ding terug waar je het gevonden hebt. Hij heeft geen eigen familie. En daarbij is hij onze vriend. Ja. Ik word nooit worst. Hoogst aangenaam. Moeder! Doe dat nooit meer. Goed dan.
Mijn best, je mag hem houden. Jij gruwelijke, pootloze, schilferige, adder in het gras. Jij hebt nesten en nesten van een kleine ratjes gegeten. Jij hebt ze vergiftigd met je grote giftanden. Je verzwolgt ze met huid en haar. Maar nu hebben we je. Hé, jongens. Ja! Slijperslang. Je moet niet om dat andere enge stuk touw roepen. We hebben hem ondergronds gevangen. We hebben alle tunnels doen instorten. Slimme jongen. Hé! Kast, de jongen! Hij is dood. Ze heeft hem vermoord. Dat klein hem fataal vergiftigd. Ik herinner me nog zijn eerste gevangen konijn. Kaf, mijn jongen. Dood haar! Dood haar! Als een van jullie ratten aller bijten één beet maar, dan bijt ik deze vuile rat zijn kop af. Als je mij maar één haar krenkt, dan scheuren mijn jongens die enge slang in reepjes. Hé, jongens? Wie ben ik? Best kop! Oké, laat haar gaan, dan laat ik hem gaan. Oeps. Hallo, Adder. Dapper, wat leuk je weer te zien. Jij verwaande kleine vos. Jij denkt dat je pestkop en zijn ratten kunt verslaan. Ik krijg jou wel, echt. Wacht maar. Dapper. Oh, dapper, mijn kleintje, je bent terug. Oh, je bent gered. Hé, het is al goed zo. Ik kan voor mezelf zorgen. Hé. Heb ik hier iets gemist?